Kijk jongens, Wow. een detector. Het is ook wel papier. Ga maar zoeken. Volgens mij wel. Hoor je dat? Dan moet je hier graven. Kom maar, moet je hier graven. Goed. En openbreken. Oh jee, ik zie het al. Oh my god. Een munt. Kijk eens. Oh. Ik wil het ook zien. Dit noemen ze een duit. Dit is een muntje van wel 400 jaar, 300 tot wel 400 jaar oud. Nou, geschiedenis heeft mij altijd geïnteresseerd, anders dan zou ik dit ook niet doen. Alleen, ja, de meeste mensen zullen aangeven dat geschiedenis saai is. En waarom? Dat komt mede door de manier hoe het wordt uitgelegd. Neem je ze dus mee letterlijk de grond in, onder de grond, dan denk ik dat ze er veel meer geïnteresseerd in raken. Aan de hand van de vondsten die je dan weer kan linken aan bepaalde periodes, neem je ze toch mee terug in de tijd. Leuk man! Als je nou heel rijk was en je kwam van adellijke komaf, dan liet je een toren bouwen en dat noemden ze een stins. En een stins, dat is een Fries woord voor steen, steenhuis. En dan trokken ze de ladder omhoog en dan zaten ze veilig voor plunderaars en rovers. En dat noemen ze een stins. En later, toen er wat meer bescherming kwam, toen werd dat uitgebreid, dan werd dat complex uitgebouwd en dat noemden ze een staten. Kijk eens hoe gaaf, hé. Moet je eens kijken, jongens. Het is wel heel groot. Oh. Hier met het torentje begonnen zijn. Wij zijn hier bij Popta slot. En dat is een hele oude stins, staten, uit de late middeleeuwen. Dit werd vroeger bewoond door een hele rijke familie genaamd Heringa. Later IJzinga in 1603. Toen is het verkocht. Het is 1 keer verkocht aan dokter Henricus Popta. Vandaar de naam Popta slot. Nadat dokter Popta was overleden in 1712 heeft hij 300.000 gulden achtergelaten voor het onderhoud van dit complex. Hij wou dat er nooit meer iemand in dit prachtige complex ging wonen, maar dat het wel altijd werd onderhouden. Vandaar dat het er nou zo mooi bij ligt nog steeds. Het is een van de best bewaarde stinsen van Friesland. Kijk jongens, een mooie tuin. De sleutel. Nou, de staten en de stinsen die moesten natuurlijk goed op slot, hè? En daar waren hele dikke, massieve deuren voor nodig en dus ook grote sleutels. En met deze sleutel kon je in het kasteel komen. Je mag wel even vasthouden. Hij is best zwaar. Ja, hij is een hele zware sleutel. Die raak je niet zomaar kwijt, hè? Nee. Ik ben een beetje kapot. Hij is een beetje kapot, maar dat mag ook wel na 500 jaar, toch? Kijk, dit is nou een middeleeuwse baksteen, jongens. Dit zijn nou stenen waar ze die stinsen en staten mee maakten. Dit is ons geleerd door de monniken, die leerden ons bakken. Cool, hè? Rustig aan, voorzichtig. Heel iets vast. Oké, allemaal even bij ons komen. Oh, wacht even, laat het liggen, laat het liggen. Laten we eens even kijken, wat voor munt heb je gevonden? Zilveren munt. Ik zou het niet weten. Een penny. Een zilveren 10 cent Oh, uit 1910. dat is lang geleden. Oh, maar dat is een eeuw terug. Meer. Van koning Willem III. Het voelt wel heel erg leuk als je iets vindt. Nou, je moet wel goed zoeken, maar dan vind je wel wat. Hey,